Leden van de Staten-Generaal. Ons land maakt economisch moeilijke tijden door. Het jaar dat voor ons ligt wordt dan ook een jaar van ingrijpende bezuinigingsmaatregelen die alle Nederlanders raken. De bezuinigingsoperatie van 18 miljard euro gaat aan niemand ongemerkt voorbij. Voor vrijwel iedereen daalt in het komend jaar de koopkracht. Het is een poepetoer om een zaak van wat te krijgen. Het is dreig. Nou, als niet weet hoe het erbij zit met de economie. Alles zit onder druk. Europa, de crisis, had ik zien weerslag in Nederland. En dat tegelijk het kabinet besteed is om een sluitende begroting te presenteren. Inclusief het pakket om bezuinigings voor de komende jaren. Ja, daar ben ik wel grutsk op. Iedere dag geven we nog steeds 60 miljoen te veel uit. Dat is gewoon heel erg veel geld. Geld wat we niet hebben, maar wel blijven uitgeven. Dus het is echt nodig dat daar orde op zaken wordt gesteld. De enige doelstelling is de begroting op orde brengen. Die doelstelling zal ik net bestrijden. Maar ik denk wel dat je heel goed ziet naar alle effecten daarvan. En dat verhaal vind ik dat is heel mager. En dat is visvolle boekhouden en te weinig regeren. Als je bijvoorbeeld in een middeninkomen zit, maar je hebt een chronisch ziek ben, of je hebt überhaupt ben die zoen binnen en die nog jong binnen en die naar de binnenopvang moeten, dan kost het dat geld. Daar wordt er ook het kabinet extra op besparen. De bijslag wordt gaat naar onderen. En dat betekent dat die middeninkomens, als je in een situatie zit als zo'n aantal van dat soort zaken hebt, dan wordt er als het ware stapelen. Ja, dan rent die 1% rent op, nou in sommige gevallen wel 8, 9 of 10%. En dat is natuurlijk een heel soort geld wat je in één eerder op achteruit gaat. Ik denk dat het wel wat nuancierer worden kan. En het is als niemand inleveren, dat had ik geen ik zijn. Tegelijk betekent dat je daar werd het net leiden kan. Dat je inlevert, dat je daar de helpende hand bieden moet en onrekken moet. En dat is wat ik beziet te doen. Dus als we het houden die zogenaamde keepkrachtplaatsjes, ja, dan zie je dat de mensen aan de onderkant zo vol mogelijk ontjongen worden. Als je zegt dat VVD en CDA hier onder het roer zitten, dat partijen binnen die het altijd een zijn hebben dat ze opkomen voor de middeninkomens. Zeker de VVD, die het zelfs nog in verkiezingstijd roepen van wij binden voor de hutwerkende Nederlander, wij binden voor de middeninkomens. En je zegt dan naar deze voorstellen, dan zie je dat alleen nog maar gigantisch niveleerd wordt en dat de middeninkomens eigenlijk de dupe van dit kabinetsbeleid worden en dat is heel spijtig. Kijk, er zijn heel veel mooie plannen op papier nu wat je met de Afsluitdijk zou kunnen doen. Ik vind ze allemaal goed en ik vind ook dat ze de ruimte moeten hebben. Maar of de overheid het allemaal moet gaan betalen, dat kan op dit moment gewoon niet. En als we dan op dit moment 600 miljoen uitgeven aan de Afsluitdijk om hem veiliger te maken, dan moeten we met z'n allen erkennen dat dat een megabedrag is. Moet je in deze tijd van crisis net je hand dichtkniepen dat het Riek 600 miljoen euro in de Afsluitdijk steekt? Nou, dat is mooi, maar dat is onderhoud. En als je alleen nog dwaande binnen met onderhoud, dan ben je net, maak je geen verschil naar de toekomst. Want dan bloot het stil naar je toplaag. Ja, dat is mooi. En dat is mooi voor de veiligers. Maar wij willen wat meer en wij hebben visie. En wij willen die Afsluitdijk gebruiken als een nij-icoon. Voor net alleen voor Friesland, op Dwarsemers, net alleen voor Friesland, maar voor heel Nederland. Likas in de jaren 50 de Delta werken. En die kans moeten wij net ons aannemen laten. Ik ben al geweldig blij dat wij ondanks de krapte ruimte kregen om daar 600 miljoen voor uit te lokken. En die 600 miljoen dat is geen licht geld, dat is groot geld. En dan kan ik in de provincie zijn. Het waardfonds is decentraliseerd. Leven dan ik mij nog zien hoe we een part van die waardfondsgelden eventueel inzetten kunnen voor de Afsluitdijk. Nou ja, en ik kan nou daar net daar een negatieve reactie op krijgen. Dus ik kan wel hopen dat we daar mij maar nog een keer een slag in meid kunnen.
inderdaad goed naar kijken. Want Wetsers is denk ik een prachtig voorbeeld van wat we in Friesland hebben. Ook echt een goed voorbeeld van hoe het bedrijfsleven en de kenniseconomie heel goed samen kunnen werken. Dus de kennisinstituten, de hogescholen en het bedrijfsleven. Dus dat is een prima voorbeeld van wat dit kabinet graag wil. Het is heel duister of Wetsers nou wel of net die erkenning krijgt en het deelt dat erbij het voor een toptechnologisch instituut van Wetter. Voor u is dat bij de provincie hartstikke belangrijk. De toekomst van Wetsers is diesenig, onzeker op dit moment. Ja, die is heel onzeker. Bij de Ossendik is er 40 miljoen uit de begrutting bij kaart. Dus ik denk van, daar ben je wel dingen waar we als Friesen nog we maar de beerlijk bovenop moeten. Ja. Het is een onskippelijke inspanning om Wetsers dat plak te jaar wat het hamat en hawol. Voor 2012 is mijn conclusie dat het al je roon is. En we hadden gehoord hoe de begrutting 2012, wat erna komt. Ja, daar hebben we nog 364 dagen de tijd voor om dat ik goed op water te brengen. Van een morgen had ik met de commissaris en met de deputaire erover gepraat. Ja, het is toch een maatschappelijke verantwoordelijkheid als je dit optuigen willen, Wetsers, dat je dat mijn wel aanpakken maken. En zoals Maxime van Hagen, ik joep me nog verzekerd had, voor 2012 is het regelen. En ik ben zelf wel blij dat Wetsers ook in de bedrijfsleven blijft van het kabinet neemt is. Wij denken dat het goed is om te beginnen op dit moment om te investeren in de economie. Dat er weer als het nodig is gebouwd kan worden in de dorpen, maar ook in de steden, met name in de wijken. Dat is één. En het tweede is, er is de laatste jaren veel te veel gediscussieerd. Het moet naar de stad toe en het dorpen en de krimpgebieden zijn daarin veronachtzaam. Ik wil een soort nieuwe solidariteit hebben als Partij van de Arbeid. Dat we en in de steden en in de dorpen gaan investeren. Niet van de een wel en de ander niet. Ze hebben het allebei nodig. En zo'n stads- en dorpsverdieningsfonds kan je dat ook echt goed uitdrukken. We gaan investeren. En dat doen we niet alleen maar in de Randstad of in een paar wijken. Dat doen we ook in de krimpgebieden. Er wordt bezuinigd op veiligheidsgeld wat gemeentes krijgen. En dat geldt voor de grootste 35 gemeentes, waaronder Leeuwarden. Daar doen we precies mee wijkveiligheid, buurtcoaches. Daar doen we mee hulp aan schoolverlaters. Harde aanpak en zachte aanpak. Veiligheidshuis, ex-gedetineerden. Dat is heel effectief geld. En we zijn nu aan het lobbyen samen met die 35 gemeentes. Ik ben een van de 3 koplopers daarvoor om hier te lobbyen om dat terug te draaien. Ben je daar een beetje hoopvol, optimistisch over? Ja, ik heb nu veel fractievoorzitters gesproken. Die zeggen allemaal, ja, dit moet eigenlijk teruggedraaid worden. Maar vervolgens zeggen ze, waar is het geld? Dus we zijn over de helft, want ze willen in ieder geval wat doen. Maar ze moeten zelf beslissen of ze het geld ervoor vrijmaken. Dus daar kan ik niet op vooruit lopen, want dat weten ze zelf ook nog niet. De ambitie om de Olympische Spelen in 2028 naar Nederland te halen, nou, dat zal dus denk ik nog een jaar of 8 door voordat het helder wordt, altijd ik slag het. Maar ik ben ervan overtuigd dat Nederland kansen had. Camille Eurlings had nog een rol gekregen in het Olympisch vuur. Ja, en ik weet dat het in alle provincies, ook in Friesland, geweldig ligt. Dus als we naar mijn maar uitgaan van het feit dat die ambitie te realiseren is, dan komt er een heel soort van de grond, ook voor de sport, de komende jaren. Ondanks het feit dat het net neemt is in de troonrede. Staatssecretaris nog wel tijd om op een racefiets? Ja, en dan bij Vakkar in Friesland.